Hey allemaal, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video van Stickers & Friends. Vandaag zijn we aan het inloggen voor de eerste keer sinds dit weekend. Want ik ben niet meer online geweest, want dat is een beetje saai zonder paarden. Maar ik heb na een week heb ik eindelijk mail terug van Star Stable. Van nieuwe paardjes. En dat wil ik. Wat? Ik zei van nieuwe paardjes. Maar ik bedoel dat ik mijn paarden terugkrijg. En daar ben ik blij mee. Maar ik ga eerst even mijn post checken. Oké, mensen. Het was niet echt iets boeiends voor jullie. Voor mij wel. We gaan in mijn homestable. Ik denk dat... Ja, dit dacht ik al. Ik denk dat mijn paarden op de wei staan. Of het is niet gelukt. Dat zou echt heel erg zijn. Ja, dat is dat. Oh my god. Oké. Firefly. Deze hebben geen dingen. Dat is heel raar. Oké. Dan gaan we eventjes alle paardjes terugzetten. Ik hoop dat ik ze allemaal terug heb gehad. Skyfall stond hier. Oké. Ik ga eventjes. Shadow. Ik ga eventjes al mijn paardjes in de stal zetten. Zie ik hier zo. Oké. Ik heb even al mijn paardjes in de stal gezet. Ik ben zo blij, want ik heb ze allemaal. Ze zijn er allemaal weer. En ik heb 4 paarden nu op de rij. Dus ook die ene pony. En ik denk dat ik hem ga houden. Maar we gaan nu Winter Diamonds, de nieuwe quest doen. En de update check. Want er is dus nieuwe quest en nieuwe paardjes. Het zijn Noord-Zweden. Dus daar gaan we dus even kijken. Ik denk dat we eerst naar Noord-Zweden gaan. En ik ben echt totaal niet voorbereid. Want ik heb echt geen flauw benul waar ze staan. Ik weet wel dat er één in Veergrove staat. Tenminste, ik denk één. Dus, ja. Maar SSA is echt totaal uit elkaar gevallen trouwens. Dus, dat is wel echt super kut. Maar, ik gun het ze ook wel. Want, ja, het is niet zo dat ik per se hun baas ben of zo. En dat ik gewoon zo zeg van, kom terug in Shadow's SS Army! Dus ja, dat zeg ik wel. Oké, Veergrove. Ik had een heel mooi aantal Jorvikslingen. Niet meer. Maar ja. Ik had 1100. En 11 is mijn geluksgetal. Maar ja. Oké. Als die even wat sneller gaat laden. Ja. Ik kijk even op mijn telefoon. Want ik wil even kijken waar de anderen staan. Is aan het laden. Oh. Oh, kijk nou. Er staan hier 2. Oh, dat wist ik niet. En hier stonden van die tinkerpaarden. Maar waar staan die nu dan? Oh, hallo Rosalie Farnight. Wat leuk dat je er ook bent. Oké, dit paard zagen we in Gouden Heuvelvallei volgens mij. Volgens mij is dat wel hetzelfde paard. Best wel vreemd. Want ik dacht dus dat die in Gouden Heuvelvallei zou staan. En dat is dus blijkbaar niet zo. Oké. Helemaal prima. We hebben ook nog een wit paard. En ik wist niet dat het mogelijk was. Maar Star Stable heeft gewoon een wit paard gebracht. Ja, wit. Ja. Hoi Lisa, Noble Bridge. Die eerst in SSA zat. Maar jongens, vertel eens even. Vinden jullie dat ik eerst de zwarte Morgan moet kopen? Of eerst de witte? Want ik wil niet racistisch doen of zo. Maar ik vraag dat me gewoon af. Want ja, ik denk dat als ik Starcraft mag kopen. Of misschien op een ander account. Dat ik als eerste Morgan wil. Maar dan wil ik van jullie weten welke Morgan ik dan moet kopen. Dus stem in de poll voor zwarte Morgan of witte Morgan. Oké. Ik heb mijn telefoon weer weggelegd. Zo slim. Ik kijk eventjes waar de andere staat. Volgens mij is het veel duur, maar ik controleer wel even. Want straks gaan we daarheen en dat is super zonde. Dus
Ik ben nu even twee dingen tegelijk aan het doen. Dat is heel slim dit. Zoeken, waar staat die? Ja, veel deel. Ik had gewoon gelijk. Jee. Oké, daar staat een soort van nieuwe zwarte of zo. Ik weet het niet. Hij leek een beetje op de andere zwarte, maar ook weer niet. Ik heb een Star Stable filmpje trouwens niet gezien, want daar had ik geen zin in. En ik ben later uit tegenwoordig, dus ja, ik denk dat het uploadschema ook weer gaat veranderen alweer, want ik ben nu later uit van school en dat is gewoon super kut. Dus ja. Oké, we staan er nu op hoogt. Oh, wow. Oh, die is echt oranje-paarsachtig of zo. Nou, maar dat komt omdat hij naast deze staat. Maar deze is echt gewoon blauwachtig vergeleken met die. Maar die is dan ook weer oranje-paarsachtig. Oké, paars en oranje lijken echt niet op elkaar. Maar okay. En die bless, die is wel mooi. Maar hij is ook een beetje terecht of zo. Ik weet niet. Bij dit palomino-beest... doe je hoofd even omhoog, paard. Paard. Hoofd omhoog. Dank u. Is het blesje is helemaal scheef. En dat vind ik wel mooi. Maar ja. Deze is gewoon echt veel te recht. Echt gewoon te erg. Oh, ze staan allemaal tegelijk te grazen. Wat gezellig. Oké. Ja, dat zijn de paardjes. Ik denk niet echt dat ik een van deze paardjes echt leuk vind dat ik hem ga kopen of zo. Wat ik wel bij de Palomino dacht. Serieus, sinds die aflevering dat ik echt zo Palomino zei. Sindsdien zeg ik echt alleen maar Palomino op die manier. Maar oké. We gaan naar de quest die nieuw is. En dan gaan we naar... Waar staat die? Nilmers Hoogland. Ja. Hallo. Doe het. Dankjewel. Oké. Ik heb trouwens gemerkt dat Star Stable een beetje kuren heeft. Want hij sluit soms af. En dan reageert hij niet. En net voordat ik wilde beginnen. Sloot hij dus ook af. Maar eerst ging hij echt helemaal laggen en vastlopen. En ik stond echt bijna een half minuut vast. En dat was echt... fucking irritant. Maar ja, we gaan nu even naar de quest. En als ik wat ik zo meteen doorspoel niet doorspoel, dan heb ik een beetje een lange video. Dus ja, ik zie jullie zo. Oké, we gaan even naar Quest Moondorp. Want via daar moeten we naar het observatorium. Of hoe dat ook heet. En daar begint volgens mij de quest. Heb ik net even gekeken. Ik zit echt heel de tijd met mijn hoofd zo van... wat? Maar eerst stond hier een huis. En dat heeft Star Stable gelukkig wel opgelost. Ja, ik dacht al, waarom kan ik niet springen? Het zou raar zijn. Ik ben level 19 en dan kun je nog steeds niet springen. Ik denk echt zo van... Maar dat ene rare huis, dat is dus lekker weg. Dus ja, dan kunnen we gezellig uit de trailer zonder problemen. Ik weet niet of jullie mijn geluid iets te hard horen. Ik heb echt werkelijk geen flauw benul. Maar dat valt dus best wel mee. Als we eventjes naar het observatorium rijden. En ik heb geen flauw benul, daar moet komen. Het is daar ergens. Ik vind het echt kut. Je hebt hier gewoon van die mist. En dat is gewoon super kut. Wat ik trouwens heb gemerkt. Is dat de... jongens. Kom goed uit mijn woorden vandaag zeg. Dat de video's van Lange Weg naar Pandoria. Dat die niet echt gewild zijn. Omdat jullie waarschijnlijk de missies zelf willen doen. Helemaal prima. Ik stop er ook mee. Oh ja, dit ken ik nog wel. Pinto! Oh, ja, dat ging super goed. Hallo, mens. Maar, ik ga denk ik... ik moet ook stoppen met dat opnemen van...
begin op nieuw account, want ik heb per ongeluk aflevering 2 gewist van mijn computer. Dat was niet zo slim. Aflevering 3 was mislukt omdat ik de bestanden van aflevering 3 had verwijderd voordat de video was opgeslagen. Ook super slim. Dus ja, ik ga aflevering 1 binnenkort van Succesfest afhalen. En daar ga ik dan ook niet mee verder. Misschien ga ik er ooit nog wel eens een video op maken als ik bijvoorbeeld heel veel starters erop heb ofzo. En ondertussen zijn we hier aangekomen. Hey, Noors weet het app. Oh, staat nou actief op. Oké, we gaan even verder met de quest. Of ja, we gaan eigenlijk beginnen. Want het is moeilijk uit te leggen. Oké, hier gaan we dan. Hallo mevrouw X. Wat ben je weer prachtig. Klik. Oh ja, Ben de Canvas even uitgevallen. Maar we gaan gewoon rustig verder. Klikker de klikker de klik. Ik hoef dit niet te lezen, want dat is gewoon super saai. Dat weet ik bijna 100% zeker. Volg trouwens ons. Moet ik even een jaar aan. Nou ja, vooruit dan maar. Kunnen we even een trailer pakken. Ik heb trouwens op YouTube een kanaal gevonden en die heet Mia P-Stone. En dat is zo'n leuk YouTube kanaal. Tenminste, ja, hoe moet ik het uitleggen? Het is Mia P-Stone heet het gewoon. En dan heb je video's met muziek en dat is dan versneld. Maar ik vind het best wel leuk. Ik denk dat we eventjes naar Crescent Moon dorp gaan rijden. En dan nemen we daar weer de trailer. Of de Hulst. Ik weet niet. Ja, dat ging goed. Anders kunnen we even via het moeras naar de herberg bij de brug. Maar ik weet nog niet. Ik weet nog niet. Maar, die Mia Pierstone. Ik denk dat zij echt super goed gaat worden. Net als Zoe Winterson. En die heeft de 10k gehaald. Shit Kinglang, die heeft bijna 12k. Of die heeft het ondertussen al. Ik zit hier trouwens lekker reclame te maken voor allemaal Star Stable YouTubers. Maar hoe dan ook, abonneer alsjeblieft even namens mij op Mia Pierstone. Want ik vind gewoon dat zij super goed moet worden. Want ja, dat wil ik gewoon. En wij gaan er een beetje helpen. En ja. Dus ja. Ik weet echt niks te vertellen, jongens. Echt waar. Oh, wat? Ik hoorde het geluidje dat het een soort van wagen was of zo. Weet je wel, van zo'n bulldozer. Maar what the fuck? Oh, ze heeft het ook. Wacht, ik vraag het even. Wat is dit? Ja, ik zie het als een onzichtbare muur. Ik heb mijn paarden terug. Ja. Oké. Wat zegt ze? Buk. Dat kan ook. Je kan er omheen. Ja, dat. Sorry, ik heb vloek. Dat had ik ook al bedacht. Dat zou kunnen. Oh, fijn. Dan zit je vast in een steen. Ja, heel handig. Dit. Rip. Oké, ik ben eruit. Ik hoop dat ik hier naar boven kan. Want die ene op de stuppel ding, die kon ik niet. En ik wel, wat leuk. Ik hoop niet dat we nog een keer tegen iets aanbossen, want dat is super kut. Hé, hey, daar ben je weer. Ja. We gaan maar eens verder. Ik heb
trouwens deze dingetjes gekregen van de code superhero set. En deze zadeltas, maar die zie je natuurlijk niet. En het hoofdstrik of hoofdveertje eigenlijk ook niet. Maar het is wel leuk om in te doen. Het superhero set met hoofdletters natuurlijk is de code. En dan krijg je deze dingetjes van. Die kwam omdat we 5000 keer volgens mij de SSO Superheroes hadden. Hashtag SSO Superheroes volgens mij hadden gedeeld via Instagram. En toen kregen we deze leuke code. Maar Star Stable, echt al, weet ik veel, 4 maanden of zo, is er geen nieuwe Star Rider code gekomen. En dat is echt zielig voor mensen die niet een hele goede vriendin hebben die Star Rider voor zich wil kopen. Zoals ik met Tiffany heb. We hebben nu een beetje een soort van ruzie, maar ja, ik weet niet zo goed wat het is. Ik denk dat het alweer goed is. Maar we zijn bijna bij het steegje. En dat is leuk, denk ik, hoop ik. Hallo, jij bent eng. Jij stond toch in Crescent Moon? Wat doe jij hier dan? Natuurlijk moet ik weer afstappen. Heerlijk als ik moet afstappen. Niet. Klakkerde klak. Oh, wat gezellig. We gaan in een doos. Komen we straks ook nog uit de kast? Oké. Oeh, dat is mevrouw. Hoe heet ze ook weer? Mevrouw Drake. Ja. Oh, dat ziet er echt hilarisch uit. Oh my goodness. Pst, we moeten dichterbij gaan. Oké. Dat ziet er ook echt niet heel vreemd uit. Oh, ze gaat omkijken. Nee, no. Hij heeft ons ontdekt. Nee, oh my god, die sporen zijn echt scherp. Nee, niet hij. Ik haat hem. Foei. Terug in je mand. Ik dacht dat je in Pandoria was opgesloten met Garnok. Garnok, ja. Maar de dingen van Langeweg naar Pandoria, die ga ik denk ik wel gewoon op mijn kanaal houden. Maar daar ga ik gewoon niet meer verder mee. Dit beeld ziet er heel raar uit. Het klopt niet helemaal. Oh, poef. Toen waren we weer uit. Ik heb trouwens deze kleren aan, omdat ik heel weinig Starcoins had. Dus ik kon geen goede kleding kopen. Ik ga denk ik zaterdag... waarom zit je nou mijn paard? Ik ga zaterdag... waar moeten we heen? Oh, we moeten terug naar het observatorium. Leuk zeg. Ik ga zaterdag denk ik het clubsetje proberen opnieuw te kopen. Hoop ik dat kan. Ja. Dat moment dat je van een berg af wilt lopen om sneller naar het observatorium te gaan. En dan gaat je paard dood. Dan gaat je paard gewoon simpelweg dood. Dat is gewoon raar. Ik zie jullie daar. Oké, ik ben hier aangekomen. We gaan even naar binnen. En dan zijn we hier. Oh, ja, die vrouw staat opeens. Oké. We gaan even deze dingetjes doen. Dat duurt lang. Ontmoeten. En haar vriend. Oké. In Nieuwe Hulkrust. Oké, dan gaan we daarheen. Ik heb trouwens echt totaal niks te vertellen. Dus ik ga heel eventjes doorspoelen. En dan zie ik jullie zo meteen in Nieuwe Hulkrust. Ik ga even kijken hoe ik daar snel. Hé, hey, die bak. Wat leuk. Oké, maar ik zie jullie dus daar. Oké, hier zijn we dan. Na heel veel bloed, zweet en tranen zijn we eindelijk aangekomen. En die paarden waren een hele rare look. Oké, is dat haar vriend? Een GED-medewerker? Oké. Ja joh, laat ons maar weer lekker afstappen. Tuurlijk. Oké. Praat met Silencia. Prima. Bloed. Boeit me in een stront. Helemaal perfect. Lekkere IJslander reet in je beeld. Heerlijk.
Oké. Moeten we haar nu serieus hierin helpen? Wow. Oh, dat staat je fantastisch, meid. Echt fancy. Oké. Verzamelen. Ik kijk wel. Volgens mij moet ik een soort van versperring verzamelen of zo. Ik wil echt uitrusting. Ik zie er echt heel raar uit. Ik kan zo wel heel goed wild erbij doen, maar... Laten we op zoek gaan naar de weg. Oké. I believe I can fly. Dat zag er echt super prachtig uit. Oké, waar gaan we nu heen? Maar ik wil uitrusting. Want ja, ik wil ook gewoon betere kleding. Want ik heb nu alleen maar dit. Er is er één in de buurt. In de auto. Hoe ga je die lenen dan? Dit kan niet. Dit gaan niet werken. Oké. Goed Nederlands. Star Stable. Jullie moeten echt even in het woordenboek gaan kijken. Of überhaupt gewoon aan je Nederlands werken. Want anders is het een beetje stom. Oké, hier is nog zo'n hekje. Dat zal wel... Oh. Je hebt er maar twee nodig. Oké. Dan gaan we terug. Oh. What the fuck? Oké, mensen. Hier zijn we weer. nu moeten we de missie opnieuw aanklikken. Volgens mij hebben best wel veel mensen dat. Want Star Stable is een beetje crack. Want zoals ik al zei, liep hij net ook echt een half minuut vast. Maar ja, ik hoop dat het niet... hun zijn echt zo duidelijk twin. Die zijn gewoon niet te missen. Oké, we gaan eventjes de missie opnieuw doen. Maar nu weet ik waar de hekjes liggen. Dus dan gaat het wat sneller. Ik ben blij dat ik deze rare soort vorm van netwerkfout niet heb gekregen toen ik de hele tijd heen en weer moest rijden. Zo moet ik zo dicht op het scherm zitten trouwens. Want dan had je mooi heen en weer moeten rijden. Dus ja, ja, dat gaat super goed. Oké, laten we gaan. Ik heb eigenlijk niks om te vertellen. Mijn leven is gewoon saai. Echt, mijn leven is te saai voor dit. Ik ben wel blij dat er nieuwe questen zijn eigenlijk. Rij naar de herberg. Helemaal prima. Ja, herberg. Ik heb voor de rest... Oh ja. Ik heb voor de rest echt gewoon niks te vertellen ofzo. Maar het is ook zo saai om heel de stukjes door te spoelen. Maar deze video duurt ook wel weer heel erg lang. Dus ik weet niet wat ik moet doen. Wat vind... Ik zet er even nog een poll tussen. Wat vinden jullie fijner van de... hoe lang de video duurt? Want ik vind het wel fijner om het rond het kwartier te houden. Maar soms kan dat gewoon niet. Maar wat vinden jullie fijner? Tussen de 8 en 15 minuten? Of maakt het jullie echt geen ene reet uit en mag het tot een half uur duren? Want zo lang opnemen vind ik wel leuk. Dan heb ik wel de kut bandcam. Die echt gewoon heel kut is. Met opnemen om de 10 minuten en zo. En daar zijn we wat leuk. Maar ik weet niet. Wat willen jullie? Oké, piep, piep. Oh ja. Nee, we moeten weer eens van ons paard af. Wanneer niet? Hè? Ja! Oh jongens toch. Oké. Bladie, bladie, bla. Ik ben trouwens, jullie kunnen het niet zien, maar ik ben bijna level 20. Dus ik hoop dat er binnenkort alweer snel een nieuwe quest komt. Waarom blijven die dingen daar staan? Ik heb maar één hekje. What the fuck? Gaat dat hele ding dicht? Echt waar? Ja, dat krijg je ervan als je niet het hele ding leest. Zoals ik. Oh, hell no.
zeg niet dat dit voor langere tijd is. Want, oh wauw, je kan er wel nog zo door. Maar niet met paard en dat is kut. Oké. Okay. Even op naar een paard. Oh ja, dat snap ik. Maar goed, wat ik dus wou zeggen, misschien dat dat als Star Stable even nog meer nieuwe missies verstop je Mia, ze komen eraan. Oh my god, no! Snel verstoppen. Dat als Star Stable een nieuwe quest uitbrengt, of ik gewoon meer reputatiequests doe, dat er dan... Wacht. Stop! Ik heb echt geen zin om dit te lezen. Echt. We moeten wachten tot de lijm goes. Lijm, waar heb je het over? Wie ben jij? Ben je wel wat? Ik ben Sally Stonewalls. Stonewalls. What the fuck is dat voor kutnaam? Ja, gebrek aan respect wordt niet getolereerd. Oké. Het is al goed. Jij mag. Ik wilde een donutpauze nemen. Wauw. Sneeuwvlok te bevrijden. Wie is Sneeuwvlok? Oh jongens, ik lees die quest echt niet. Maar ik hoop dat ik binnenkort dus level 20. Sally Stonewalls. Zeg, staan blijf jij. Liever niet. Ja joh, laten we gezellig gaan praten, Herman. Oh, die auto verplaatste een klein stukje. Laten we... Oh, dat is een race. Ik ga wel even op mijn paard zitten. Laten we hier wegwezen, Herman. Klikker de klikker de klik. Let's do this. Oké, 3, 2, 1, go. Komt die bus erachteraan? Ik hoor niks. Ik zie geen... Ja, ik hoor wel wat, maar we zijn nog niet veilig. Blijf rijden. Ja, zal ik doen. Ik zal blijven rijden totdat je veilig bent. Hoe heet je ook alweer, Arman? Ja, daar komen ze. Pas op. Oh my god. Laat me beginnen. Oh. Oh, dat was echt zo logisch. Oh, wow. Boom. Help. Ah. Mijn hart gaat een keer als een tierenlier. Net als toen ik voor het eerst al rijder werd. En voor de rijden. Ik ben toch aan het rijden. Oh my god. No. Ik heb zo'n slow paard. Oh, ja. Dat is ik wel. Oh help, een boormachine. Rennen, Diamond. Help. Oké, we gaan het opnieuw proberen. Ik heb geen idee wat er mis is gegaan. Maar we gaan het gewoon lekker opnieuw proberen. Ik ben weer eens mijn verhaal kwijt. Het gebeurt zo ontiegelijk vaak. We zijn nog niet veilig. Blijf rijden. Dat ben ik aan het doen. Wauw. Echt. Ja, daar komen ze pas op. Waarom zegt hij dan ja? Dat is gewoon raar. Oké, maar weet je, die boom die staat daar eigenlijk helemaal niet, hè? Volgens mij stond hij daar nooit. Maar oké. Let's go, Diamond. We moeten sneller gaan, zodat we die in het checkpoint halen. Rijden! Nee, ik ga stoppen. Misschien moet ik bij die ene boor zo meteen echt iets langzamer. Want... Misschien kan ik er omheen. Hoop ik. Oh, hell no. Hij staat er voor stil. No. Wedstrijd niet geslaagd. Oh mijn god. No. Er is natuurlijk zo'n bepaalde tijd. En dat is echt super kut. Ik heb gewoon een slom paard. Omdat hij geen uitrusting heeft. En ik zelf ook gewoon. Oh, dat is een mens. Ha. En ik zelf ook gewoon echt geen... Wow, benul heb van wat ik allemaal aan heb. Ja, we zijn nog niet veilig, dat weet ik. Ik denk dat als ik deze race faal, dat ik dan even de race buiten de video doe. Ja, daar komen ze, pas op. Ja, zal ik door. Ah, oh, kakkers. Ik ben niet kakkers. Maar sommige mensen denken... serieus. Denken dat als je bekakt iemand speelt. Kom op, Diamond. Dat je dan ook gelijk
bekakt om te praten. Oh jongens, dat scheelt niet veel. Oké, dan gaan we Diamond. Kom op! You can do this! Ah! Ja, het is gelukt. Oké, we moeten heen. Oh, daarheen. Oh, help. Oh, help. Oh, hij duwt ze om. Oké. Kom op. Rennen dan. We moeten heen. Oh, help, daarheen. Huh? Oh, no. Nou, fucking shit. Oké, wacht. Ik ben zo bij jullie terug. Oké, ik bedacht me eventjes. Oh. Onzichtbare dingetjes weer. Wat leuk zeg. Die zitten hier echt overal. Ik hoop dat als deze missies voorbij zijn, dat die onzichtbare bulldozers dan dus ook weg zijn. Ik bedacht me dat ik misschien alle races die ik moet doen voordat het eindelijk is gelukt, even ga filmen en dan gewoon degene dat ik hem eindelijk haal eruit pak. En dat ik dan in beeld zet van hoe vaak ik daar ben gefaald. Maar misschien lukt het nu wel opeens. You never know. Ja. Ik heb trouwens net per ongeluk op oké gedrukt in plaats van doe race opnieuw. Dus vandaar. Oké, laten we gaan racen. We zijn nog niet veilig. Blijf rijden. Dat zal ik doen. Ik zal jou in veiligheid brengen. Al kost het me de hele dag. Nou, eigenlijk heb ik nog maar een kwartier de tijd. Dus ik hoop niet dat deze quest al te lang duurt. Ja, daar komen ze. Pas op. Jongens. Ik hoop dat dan na deze race dat het al snel voorbij is en niet dat hij nog weg gaat lopen of zo. Weet ik veel. Nou, man is niet echt voorspelbaar. Rijden! Ja, kom op Diamond! Harder! Oh god, dat scheelt niks. Oké. Let's do this. Kom op, je kan er wel voorbij. Ja, kom op! Ja! Volgens mij raakt hij hem aan. Oh ja, daarin. Oh, dat ging super goed. Oké, die twee gaan botsen. Dus ik moet rechtuit rijden. Oh ja, het is gelukt. Oh ja. Ha, we raken ze kwijt. Hoe kun je dat nou weten? Jij weet alles, hè? Volgens mij is dit het einde. Ja. Ha, er is gefinished. Het is gewoon gelukt. Ik had gelijk. Oh jee, ik ben zo goed. Oké, laten we het quest hopelijk... Oh my god, zij staat er opeens. Oh, we krijgen een hele leuke pet. Fantastisch. Bladibladibla. Ik heb geen zin om dit te lezen, want het is veel te veel tekst. Lezen doe je op school en ik ben niet op school. Oh, nooit zweetje! Oké, mensen gaan weg. Bladibladibla. Ik moet met haar praten. Hallo, mensjes. Lalalala. Oké, zij gaat ook weg. Ze ziet er echt heel raar uit. Oh my god, ze zit er midden in beeld. Oké. Oh, hij is echt tering lelijk. Oké, een beetje te fel bij dit blauw. Maar ik denk dat als je een groen setje hebt, dat het wel kan. Toch? Oké, voor de rest is de paardenmarkt in Gouden Heuvelij. Dat is een hartje. Ja, ik denk dat dit zo ongeveer de video was. Want anders duurt hij echt heel lang. Bedankt voor het kijken. Vergeet niet te liken en te abonneren. En te abonneren op meer. Peace, dan staat in het i'tje. Bedankt voor het kijken. Doei!